Danny Holle, wat was dit onthutsend slecht? Ja, klopt. Dat is misschien wel het ergste, dat je het ook nog beaamt. Ja, ik kan het moeilijk ontkennen. Waar lag het aan? Ja, moeilijk te zeggen. Ruimtes waren heel groot. Ik denk dat Roda hier heel slim op de counter heeft gespeeld en dat goed heeft afgestraft. Maar er wel wat kansjes in de eerste helft. Ja, die maken we net niet en ik denk dat we hem wel op de juiste momenten scoren. De balans op middenveld was volgens mij de hele wedstrijd ook weg. Ja, wat ik al zei, de ruimtes waren veel te groot over het hele veld eigenlijk. En sowieso de ruimtes op het middenveld waren heel groot. En ja, daar profiteerden hun heel goed van. Zag je het na 10 minuten al aankomen? Nee, dat niet eigenlijk. Je komt wel al gelijk achter, maar volgens mij kregen we daarna snel een kans op 1-1. Die gaat er dan niet in en dan scoren hun snel 2-0. Toen voelde ik wel in het veld dat het lastig werd. Alleen de tweede helft probeerde er toch nog een wedstrijd van te maken. En dan valt 3-4-0 en dan hoop je eigenlijk dat de scheidsrechter snel afsluit. 3 keer uit een standaard situatie, dat is ook wel opvallend voor ADO Den Haag begrippen. Ja, klopt. Heb je daar een verklaring voor? Nee. Ik zou het niet weten. Wat vond je van de buitenspelers vandaag? Ik vond dat ze weinig in het spel betrokken werden. Ik denk dat de eerste helft wel redelijk ging. Vooral in het begin kregen ze volgens mij wel wat 1-op-1 acties. Maar ja, wat ik al zei, het was gewoon loszand vandaag bij ons. Ruimtes waren te groot, heel snel balverlies. Komen we ook niet goed aan het voetballen toe. Het was tegen Go Ahead in de eerste helft zo. Het is vandaag. Hoe kan het dat het in een korte tijd 2 keer voorkomt? Ja, dat weet ik ook niet. Vraag je dat dan aan de trainer of vragen jullie dat aan elkaar? Nou, er is niet zo heel veel gezegd in de kleedkamer. Misschien dat we daar maandag over hebben. En dan hopen dat het snel weer zaterdag is om je te revancheren? Ja. Sterkte. Dank je.